De gesloten tijd is bijna voorbij, maar voor nu gaan we actief op karper vissen. We voeren wat plekjes aan en die gaan we actief afvissen. En een kort stalkenhengeltje is wat we gaan gebruiken. Zo, was ik even bijna mijn hengel kwijt? Belangrijk om achter je hengels te blijven zitten.